Veel spoken, skeletten. Kijk, dus als je een snoepje pakt, dan komt er zo'n hand uit. Ik vind heel die poppen en dat graf heel leuk gemaakt. Ik vind het heel cool. Ja, het is wel jouw dorp. Dus op Bunch is het helemaal getransformeerd. Ja. Overgenomen door monsters. De kinderen hebben al veel van hun versierde dorp gezien. Toch valt er nog van alles te ontdekken. Super mooi gemaakt. Heel leuk gedaan. Ja. Ook met het drinken. Dat er in het bad ligt te drinken. Flessen. Er zit wel heel veel drinken in die fles. En er komen echt mensen van alle leeftijden, van overal. Komen mensen hierheen om naar Monsterhol te kijken. Ik ben er wel trots op. Ik vind het ook leuk dat mensen daaraan meedoen. Ieder jaar wordt het ook steeds uitgebreider en groter. En professioneler, kan je zeggen. Er is ook een speurtocht waar sommige kinderen aan hebben meegeholpen. Dan kan je een prijs winnen en dat zijn heel veel snoepjes. En zo is er voor iedereen dus wel wat te doen. Dus nu vanavond dan is de spookentocht voor de grotere kinderen. En dan, dan is er voor die kleinere kinderen niks te doen. Maar nu hebben ze dan ook Monsterhol. Dat is voor die kleinere kinderen ook heel leuk. Maar ook dat is voor grotere kinderen soms al spannend genoeg. Ik vind vooral die huizen die net iets te mooi zijn gemaakt, iets te eng zijn gemaakt, daar kan ik niet naar binnen. Want dan krijg je toch wel nachtmerries? Ja, dan kan ik de volgende 3 jaar niet meer slapen.